Hey, goedemorgen, dames en heren. Ja, kijk, sterretjes. Oh. Ik heb me niet aangekleed, maar goed. Ik wil even zeggen. Zo. Hè? Een beetje warm. Ik wil even zeggen, ik ben lesbisch. En ja, ik ben er trots op. Want ik heb gevoel voor meisjes. Ik ga toch niet met een jongen nemen als ik er geen gevoel voor heb? What the fuck? Ik weet niet wat die vent denkt. Ik van. Nou, waarom denk je dat ik politiek haak? Waarom ik niet stem? Zodat ik dit. Zal ik even zeggen. Gezeik. Ja, ik wil schelden omdat ik uit Den Haag kom. Ik ben Haagenees, dus ik ben in Den Haag geboren. Dus die klote katholieke motherfucker, hè? Kan zelf even naar zichzelf kijken. Misschien is hij zelf een homo en durft er niet over uit te komen omdat hij katholiek is. Als dat hij eruit wordt gepleurd, omdat hij katholiek wil blijven. Zo gaat het niet, joh. Je mag leven hoe je leeft. En als je nou lesbisch bent, een transgender of homo, het maakt niet uit. Of hetero. Iedereen moet houden waarvan hij houdt, anders word je ongelukkig en dan krijg je problemen en dan krijg je meer ellende. Nou, wat jullie hier nu doen, is alleen maar ellende geven. Ellende, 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 ellende. A letter for me. Dus laat alle mensen gewoon met rust die homo, transgender zijn, lesbisch, hetero is en gelukkig is. Wil je het verpesten? Ga dan eerst naar jezelf kijken, meneer. Jij bent katholiek, maar volgens mij ben je zelf homo, anders zeg je het niet. En dat je erop tegen bent dat ze en dat ze naar een eigen land moeten gaan. Nou, what the fuck is dat voor onzin? Ik ben hier geboren in Den Haag. Nou, ik woon nu in Delft, maar ik ben geboren in Den Haag. Mijn moeder woont daar en die is katholiek. Ja, hoor je het? Mijn moeder is katholiek. Die gaat niet meer naar de kerk, maar die is wel katholiek. Dus ik ben ook versopen. Nou, gedoopt, maar ik vind het meer versopen. Omdat ik zo'n drukke persoon ben. ADHD. Heb ik ook nog eens een keer. Ik ben trouwens 32 jaar. 32 jaar en ik ben lesbisch ook. Ik ben er trots op. Het is het enige zeik naar de andere zeik. Nu zijn de homo's. Eerst waren het de zwarte pieten. Van, ah, zwarte pieten, dat, zwarte pieten, dat. En nu mogen ze weer blijven, weet ik veel wat. Nou, ik blijf gewoon zwarte piet. Deze voor jullie. Maar, ik blijf ook lesbisch. Want ik ga geen hetero worden. Want dan kan je deze krijgen. Ja, motherfuckers. En we gaan niet weg. Wij blijven gewoon waar we wonen. We zijn trots waar we zijn. Eerst was het geen gezeik. Eerst waren we makkelijk. Eén iemand zegt wat. Hup. Bam, heel die bom ontplof. Want in andere landen was het eerst tegen. Nou komt het eindelijk een beetje dat ze elkaar respecteren. Weet je? Nee, ik krijg dat gezeik weer. Over die kankerpolitiek, dat die homo's en lesbisch weg willen hebben. Moet je eens nagaan. Homo's en lesbisch zijn de aardigste mensen op aarde. En dat heb ik sowieso heel vaak gehoord. Er zijn goede en slechte. Maar dat heb je ook bij hetero's, dat heb je overal, dat heb je bij zwarten, bij Turken, bij A Marokkanen. letter for me. Met alles heb je dat. Ja, wat er tussendoor komt, a letter for me, dat is mijn WhatsApp. Ik heb vrienden die ook mij gewoon lopen te appen. Gewoon hetero vrienden dus. Laat die mensen lekker gaan, jongens en meisjes. Jij houdt misschien van mannen. Je bent een vrouw, je houdt van mannen. Gaat je gewoon. Je bent een vrouw en je houdt van vrouwen. Gaat je gang. Je bent omgebouwd en je valt op dit of dat of zus. Laat het gaan. Die mensen moeten gelukkig zijn. Als ze niet gelukkig zijn, dan draaien ze door en dan heb je meer ellende. Dat heb je met die slechte mensen heb je dat ook. Al die fucking slechte mensen weg. Er is toch een nieuwe planeet? Hé, hey. Wil je uitproberen of er leven is? Nou. Pak al die fucking slechte mensen en stuur ze naar die andere land. En dan kan je kijken of er een planeet wel, ja, leven is. Dan zijn in ieder geval die slechte weg. Zijn al die goeie hier. En weet je, dan krijg je tenminste weer de flauwe power terug. Weet je, vrede op aarde. Al dat gezeik, daar word je er niet goed van. Ik kijk geen tv meer. Mijn tv staat uit. En die gaat heel zelden aan. Ik zit meer series te kijken of achter de computer of gewoon muziek te schrijven. Ik ben niet bezig met die kankerellende. Ik ben er een beetje spuug en spuugzat van. En vooral
Omdat eerst die fucking Zwarte Pieten gezeik een jaar geleden en dit jaar nog even was. En het is nou gesus. En ineens zie ik voorbij komen. Ik lees ook geen krant en weet ik voor wat. Zie ik ineens voorbij komen dat de homo's en lesbiennes niet... Dat die mogen zijn omdat katholieke motherfucker katholiek... Er zijn ook protestanten van alles hier zo. Moskees en weet ik voor wat. Zie je die klote katholieke mogol die dat gezegd heb, die spoort niet. Ik ben zelf, mijn moeder is katholiek. Ik ben lesbisch. Lang leven de lol. Ik hou van mezelf wie ik ben. Ik ga echt niet met een vent nemen. Nee, als ik met een vent ga nemen, ben ik jaren en ongelukkig. En misschien vermoord ik die vent nog wel. Zelfde spreken. Maar goed. Ik wil graag dit even kwijt. Want ik vind het nergens op slaan dat er eerst hier gezeik is en daarna daarom gezeik is. Ik ben er klaar mee. Dames en heren, ik hoop dat jullie een blauw duimpje, zoveel mogelijk blauw duimpje mogen zetten. En dat je dit wilt delen en delen en delen en delen. Want het slaat nergens op dat wij als lesbisch, transgenders, homo's weg moeten. Ik ben godverdomme in Nederland. Ik ben godverdomme in die kanker Den Haag geboren. Ja, sorry dat ik schel, maar ik kom uit Den Haag. En ik schel niet zo vaak. Als een Haagenees, af en toe. Ik zing ook. Je kan me opzoeken als Maantje Mulder. Op YouTube. Ja, één zegt vloggen, dit is zus, zegt zo. Nee, ik moet er wel tijd voor hebben, weet je. En zo knol, je hebt tijd voor te vloggen. Ik niet zo. Ja, ik kan elke dag mijn telefoon meenemen, maar... ik heb een ouderwetse telefoon en die staat zo vol. Maar goed, jongens en meisjes, alsjeblieft. Geef een blauw duimpje. Deel dit. Het slaat nergens op dat die homo's en lesbisch en die transgenders weg mogen. Respecteer elkaar wie, hoe, wat je bent. En laat elkaar met rust. Meer vrede op haar is het beste wat er is. Meer kankerlende, hoe slechter de wereld is. Gewoon vrede op aarde. Over elkaar respecteren hoe wat en zo. En niet elkaar de grond in slaan. Dat is niet het beste manier. Dus dank u wel voor het kijken. En ja, wie weet, tot snel. En ik hoop dat mensen realiseren dat... Dat het nergens op slaat en dat die fucking politiek gewoon weg moet. Gay Parade komt eraan. Het is niet alleen voor homo's en lesbisch. Hetero's kunnen er ook heen. Het is altijd keigezellig. Want toen ze zei dat er een aanslag kwam, ben ik zelfs ook geweest. Was er niks aan de hand. Dus goed verzorging van de politie en alles en weet ik veel wat. Dus jongens en meisjes, alsjeblieft. Vrede op haar. Laat dit gewoon gaan. En laat die fucking... president uit zijn nek lullen. Laat hij hem in zijn eentje staan. Net als die Zwarte Pieten. Als er mensen zijn die voor hem zijn. Die sporen niet. En die moeten zichzelf nalaten kijken. Of ze wel geen homo of lesbisch zijn. Of wat dan ook. Want het is geen ziekte. Nogmaals. Het is geen ziekte. Het is een gevoel. Wat je in je buik hebt. Jij hebt misschien. Jij bent hetero. En je bent een vrouw. En je hebt meer gevoel voor een man. Ga ervoor. Jij bent homo. Je hebt meer gevoel voor mannen. Ga ervoor. Je gevoel is het belangrijkste. Want anders word je ongelukkig. Je moet gelukkig blijven. Dus ik zeg het nog eenmaal. Ik ga nu stoppen. Want ik word helemaal plat gewhatsapp. Ik zeg tegen jullie. Dikke vette pies. Zeg altijd Enzo Knol. Maar goed. Zet even een blauw duimpje erop. Deel dit. En ik wil gewoon dat alle lesbische en homo's. En transgenders en hetero's. Alle mensen op aarde gewoon gelukkig zijn. En niet dat gezeik hebben. Nou, tot ziens jongens en meisjes. En tot snel. Moet ik eens even kijken hoe dit elke keer weer werkt. Delen. Hey, tot ziens. Doei. Hij blijft gewoon doorgaan. Dat is niet de bedoeling. Ik ga hem delen op Facebook.